Oké, ik heb nog 2 dagen om de Bumpy te fixen, om hem iets mooier te laten rijden. Want over 2 dagen komt mijn moeder en dan moet hij klaar zijn. Want de hele bedoeling van de Bumpy was dat zij er lekker een rond kan rijden hier, terwijl ze op de kids past. Want ik ben gewoon met mijn eigen auto onderweg. En dan heeft zij dus Bumpy om lekker van hot naar her te rijden. Maar dan moet hij wel een beetje oké rijden. Dus ik ga nog even de luchtfilter fixen. Ik ga nog even naar de sensoren kijken. En dan hopen dat hij het gaat doen en dat hij klaar voor haar is. Nu starten. De auto starten? Ja. We gaan eerst even het luchtfilter vervangen. Ik bedoel, ik heb hem toch? Dus dan gaan we dat maar even doen, hè? We helpen? Ja. Wat gezellig samen aan de auto werken. Ja, samen auto werken. Ja. Motor! 1, 2, 4. Ja. Ja, geef maar aan mama. Mama, dat touwtje. Ja. Oh, ja. Dat ja. Maar ik wil iets meer. Maar ik wil ook zo water. Oh, Ja, mag maar ook. Doet dat water daar nou? Dat lijkt me niet heel normaal. Toen ik de luchtfilter aan het vervangen was, toen was in de luchtfilterhuis zat een beetje water. Ik denk oké. En toen stopte ik mijn hand erin. Helemaal nat. Ja, dat lampje is heel handig, behalve als je te lang klust, dan gaat hij op. Ik ga nu even proberen die bak eruit te tillen en dan leegkiepelen. Of proberen dat die snorkel leeg loopt. Geen idee. We gaan even kijken. Heeft dus iemand een plakketje geplakt op de afwatering van het systeem. Ja, misschien had hij er een goede reden voor dat hij anders op de elektra viel of zo. Maar ja, nu weet ik dus niet zeker wat beter is. Het weghalen of laten zitten. Maar ja, nu zit er water in. Dat lijkt me ook niet handig. Ik doe de filter er terug in. Zoals je wel niet kunt zien. Ik heb dat plakbandje eraf gehaald. En dan maar kijken of ik een elektrische storing ga krijgen van lekkage ergens. Wat niet de bedoeling was. Misschien was het plakbandje wel heel handig. Maar ik heb hem er lekker afgehaald. Want ik wil geen water in mijn snorkel blijven hangen. Water in mijn snorkel. Dus we gaan het zien. Ik zet de filter er weer op en klaar. En ik ga even de sensoren vervangen, want wie weet... goed om het te weten. Want wie weet ligt het toch aan die sensoren. Kijk, dit is hem. OBD2. En die kan hier, daar, kan die zo. Ik heb 2 troublecodes gevonden. Eentje is de throttle pedal position sensor. En de andere is de camshaft position sensor. En ik ga er eerst even die ene vervangen van die nokkenas sensor. Kijken wat er dan gebeurt. Dus daar ben ik hem nu aan het losdraaien. Dit gore ding. Zo, ik heb hem eruit. Behoorlijk wat olie aan. Ik weet niet waar het al... Het lekt hier gewoon waarschijnlijk allemaal langs. De nieuwe erop gezet. En nu doen we deze er weer in klikken. En dan ga ik hem zo even uitlezen. En dan even kijken of die verholpen is, dat probleem. Zo, klepje eraf. En dan deze hier op. Het zit allemaal een beetje klem. Zo. En dan heb ik een app en dan kan ik hem even uitlezen. Yes, yes. Alle trobbelcodes zijn eruit. Dus nou, hoop dat Bumpy weer lekker kan rijden. Mijn goal is gehaald. Mijn moeder rijdt in de Bumpy. Gaan we rally doen. Hij doet er te weinig van. Ja, ik heb thuis toeters liggen. Die kan ik nog wel installeren. Oh ja, 2 horns hierboven. Ja. Met een gewei die er niet. En hup.
beginnen. Jongens, wat een opwinding. Dus mijn moeder rijdt al 2 maanden in de bumpy. En dit is hoe ze dat doet. Zijn iedereen klaar? Dit auto heeft de naam van Bumpy. Ja, Bumpy! Eerste! Ik ben benieuwd of we deze rit overleven. De laatste rit van mijn moeder Kijk. in de Bumpy. De stoel van Ika die is de leukste. Kijk. Maar ik doe geen plannen. Bumpy! Ik doe altijd weer terug zijn. Ik Ja. doe altijd weer terug zijn. Ja. Bumpy! Ik denk dit Bumpy zeg maar. We zijn bijna op school, jongens. En nou de gaten, jongens. Zijn jullie klaar voor? Nou, rijd er dan doorheen. Nee, is niet nodig. Dit is veel leuker. Zo, kijk. Dan pakken we dit stukje hier zo. Ultieme bocht. En dan parkeren we in de Sahara. Het is alleen maar zand, jongens. Doe vast. Zo, gearriveerd bij school. We zijn er. Gelukkig. Was Voor de auto. Hallo! Jongens, niet vergeten, er nog 2 dagen gaat oma naar Portugal. Hè? Dit zijn de laatste dagen dat ik er ben, hè, Ikari? Ja.